Friesland van de Moor. De stedenfractie van Forum voor Democratie in Friesland zal in september de motie inzien over het gebruik van de Frieske vlaggen. Dit naar aanleiding van de combinatie van de Rijnbogenvlaggen en de Frieske vlaggen bij het keersterrein van de PC in Frencher. Het bestuur van de PC wilde mij zeggen dat keersten voor Elsenien is, dus ook voor de LHBTIQ plus meerskip. Forum voor Democratie in Friesland verricht in de motie aan het college van deputaire steden alleen nog het correct broeken van traditionele, nationale en Frieske symbolen te steken en eventueel maatregels te nemen. Albert van Dijk, fractievoorzitter van Forum voor Democratie in Friesland, over de aanleiding voor de motie. Wie schöne hield hij dat de Frieske symbolen zoals uw vlag, daar hebben het continu politiek omheen viert. En wat we zo schande vinden is dat nou het symbool, uw vlag, die eens voor Elsenien is, tenminste elke Fries mag zich daarbij boem vielen, dat er een slap aantreksel van maken wordt. En dat die nieuwe vlag of iets wat er op liedje maakt, die moet dan saamhorigheid gaan verbinden. En wat juist het tegenovergestelde gebeurt. Het is een schande dat deze vlag nou juist polariserend werkt. Wils wij eigenlijk een prachtige vlag hadden die juist voor eenheid zwaarget. Maar de politiek, je hebt nou de mooi zien, maar de politiek ging je wel mee bemoeien? Nou ja, de politiek had zich hier al mooi bemoeid. Hè. Wij gaan hier vorig jaar uitgebreid in de steden praat. Toen ging het door of we een Rijnbogenprovincie moesten worden of net. Daar ben we vol op Tjinwest, maar dezelfde reden. Blijkbaar wie de politieke stiepen van u een Rijnbogenprovincie te maken. Dus het is politiek win. Hij is hier daar al deze matten van dit is geen politiek thema. Wij moeten hier als politiek net mee bemoeien. En nu gaan we als politiek hier mee bemoeid. En dan moet ik als politiek zeggen van dit gaat us te vier. Zodra ze on onze symbolen komen, daar moeten we eens een keer mee ophouden. En er moeten streeplutsen worden. Want geen één doet het. Die jouwen continu een stapje voort. En als we straks door de schouder heen sjoggen en we zeggen van god, we gaan wel heel vaak daar doen. Wat bloot er nog van ons eigen geschiedenis en tradities oer. Nou, en daar is op dit stuit moet je echt een streep zoeken. Als onze vlaggen verbouwd worden, gaat alle perken voorbij. De voorzitter van de PC in Frencher, It's Hellenga, over wat hij vindt van de motie die het Forum inzien zal. Ja, op een PC hing je een heel soort vlaggen. Daar hingen de Friese vlaggen, daar hingen de Nederlandse vlaggen en ook alle vlaggen van alle steden. En daar hing het van die hier een bijzondere vlaggen ook bij. Daar hebben wij ook uw reden voor. Wij vonden dat het goed was om daar een statement te laten Jan. En die vlaggen, dat op een of andere manier levert dat een heel soort reacties op van mensen op de socials. En kennelijk ook in de politieke bubbel. Wij nemen dit nog maar even van kennis jou en on. En het feit dat er zoveel discussie kennelijk is hoe ze vlaggen, jouwt kennelijk gewoon dat het echt nodig is dat je zo'n statement maakt en dat dit soort discussies plaatsvinden. Dus ik ben benieuwd wat er waanzinnig uit die discussie in de steden komt. Maar dat het nou ook al politiek wordt, wat zei dat net zo? Ja, ik denk dat dat meer over de politiek zaait dan wat dat zaait over een PC of wat dat zaait over zijn vlaggen. De politiek is hier today behoorlijk hyperig. Dat zien we in Den Haag en dat zien we ook kennelijk in de steden. Het is, uiteindelijk met de burgers ik maar zeggen wat ze hiervan vinden. Ja. Het gaat hun om die pompenbladen, die Frieske vlaggen. Dat je daar net mooi marchanderen, zo nemen zij het misschien. Ja, dat is hun idee erover. Ik lid dat mooi voor die partij. Ja. Vind je toch dat er zoveel discussie hoe komen zo? Nou ja, dat de discussie komt zo, dat verwacht je wel. Maar ja, dat dit soort reacties van de politiek komen, dat ik net verwachten. En ik moet zeggen dat ik best wel, ik wel schrik van de reactie die het
op de social media. Ja, van beide kanten trouwens. Ja. En dit is ook net alleen maar een statement aan je kant. Het is gewoon een statement van mensen jou elkaar iets meer ruimte, hij iets meer geduld met elkaar en iets meer respect van elkaar. En dat geeft ik net een bepaalde kant uit. Hè. Dus, en ik vind dat die vlaggen dat nu juist heel mooi onderhoudt. En dat is ook een eenmalige actie, want ik vind dat de Friese vlaggen vind ik dat er een verbinding in zit. En ik denk dat daar wijs de morgen in de taspraak bij de receptie ik nog wel een iets tajekking aan brengen zelf.